Sien ek wil nie meer by die mense bewys wat ons maak nie, my bro, man. Jy weet ons kom op 'n scene, die mense wil kop af vas. Jy weet, study to boxers. Yo, LD drop so many bombs. Ik zie die sneakers wat praat op mijn naam, nou kijk wat gaat ik maak. Trek zo lang pyjamas aan, maar die 32 box al laat ze slaap. Ik is reer nog bezig om strijd befokt te raak. Binnen een fucking Lexus als ik nou af hoe je huis opdaag. Sais, jelle moet allemaal van jelle gedraag. Bloedrooi Nike pak aan, ik lijk zoals Iron Man, net zoals Tony Stark. Ik kon doe back in de day toen ik sta 2018 en toen kreeg ik zwaar. Vandaag in op is met tricks bar voor bar. Ik ruk een stik uit en dan smile my ma. Die rippers wil mij aanvat, hulle die eerste gialie. Dink is tyd dat ik weer kak moet maak, so ek use bel vir ELD. Ik en of je allied die gemaakt bij een nieuwe beats, ik is jammer mami. En ik het nog 2 beats op die site, ik denk hulle bly in ELC. Ik sien die sneakers wat praat op mijn naam, nou kijk wat gaat ik maak. Trek zo lang pyjamas aan, maar die 32 box al laat ze slaap. Ik is reer nog bezig om strijd befokt te raak. Binnen een fucking Lexus als ik nou af hoe je huis opdaag. Samen check wat ze praat of ons laat van jou wennies. Als ik een loop van die pinties, fok loot dat leven net levies. Gang, is je dwars die Sandro van een spinner remik. Niemand gaat voor jou karret, die fucking boxes automatic. Voetzak, zij, jelle maakt mij nou weer wat ik was. Het is gemaakt in design voor die kak, wally al uit de strijd net klikla. Ons laat hem slaap, ons laat hem zitten. Ja, ga met bro, met trackste pick-up. Iedereen mij uit is wel beest dat pies vat. Alsjeblieft kom niet van mijn dik af. Zie die sneakers wat praat op mijn naam, nou kijk wat gaat ik maak. Trek zo lang pyjamas aan, maar die 32 box al laat ze slaap. Ik is reer nog bezig om strijd befokt te raak. Binnen een fucking Lexus als ik nou af hoe je huis opdaag. Ik zie die sneakers wat praat op mijn naam, nou kijk wat gaat ik maak. Trek zo lang pyjamas aan, maar die 32 box al laat ze slaap. Ik is reer nog bezig om strijd befokt te raak. Binnen een fucking Lexus als ik nou af hoe je huis opdaag.